Guys. Guys, as my stuff. Jy weet van wees as 'n wat vir ons dat jy by goed kom. Kan jy wees? Pak toe. Ek dink ons gaan haar pak toe. Kudu Biltong. Hoe jy kan sien? Volstrees Biltong Springbok. Salistics. Groot masjien. 'n brand die goed is. Ja. As ik die brand nou. Het is wel binne en buite. Chocolate box. Nee, is dat groot? Hoe jaren geef mij net toe? Nee, is dat het is net klein, maar groot. 2 groot, 3 groot is. Dankie. Nee, je weet, je kan voor mij zo nog staan. Ja, ik moet eraan voor die 3%. Als je 1 keer als is. Je laat voel wist wat voor een groot machine. Guys, hier is nog, kijk, die picture. Kom nader. Honey glaze goed. Wat ga je? Wat is opsnijden? Als je dit klaar op, laat ik je sukkelen. Dank je. Dank je, groot machine. Dank je. Zal ik voel wie is wat vrouw? Dat die plekje als jij les is voor een biltong. Wat is die plek zijn naam? Als jij les is voor biltong, als biltongmaster. Nee? Ach, niet bij langbewacht, ne? Langbewacht zeker. Ze is lang gewacht, zeker. Hallo mijn zuster, als je komt op je troon en zo, ja, op je bedling. Ja, kan je dat van ons nemen? Mijn zuster, je open.